als er tovenaars waren, en die zouden zeker ergens moeten zijn, die me de kans zouden bieden een paar minuten op de dichtstbijzijnde en meest dierbare plek voor mij op aarde te zijn, dan zou ik meteen zeggen, aan de rotsachtige kust van de Zwarte Zee, wachtend op de zonsopgang. Wat is er mooier dan de karmozijnrode zon die langzaam opkomt uit de zee, nog niet beladen met felle stralen, een roze pad leggend op het bijna roerloze, witachtige water. Er is alles. De zon, de zee en jij. Verder is niets nodig. In Nederland is dit niet zo en dit is moeilijk uit te leggen aan mensen die gewend zijn de vermoeide zon geleidelijk de zee in te zien zinken. Op warme zomeravonden haasten velen zich naar de duinen om, zoals kinderen denken, te horen hoe het sist in het water duikt, deze gloeiend hete bal. Fijn, maar compleet anders.